Zo. Beetje maas lijkt Omroep Friesland. Zit de radio op? Een beetje muziek erbij, hè? Dan En wat is nou jouw favoriete houtzaagmuziek? houtzaai muziek, country en western. Henk Williams en zo, dan kijk een beetje bij wij dromen. Want dat is wel nodig. Hank Williams. Bijvoorbeeld, Zetten we die eronder. zetten we die eronder. We zijn hier bij Donia-Staten en daar willen we dit zomer eigenlijk een kabouterbos realiseren. En zodoende ben ik hier begonnen om beelden te maken van kabouters. En trollen en dieren in allerlei vormen. En dat de jeugd en de ouders mij ben, dus daar een groot plezier aan beleven kennen. Dit is jouw werk. Dit is mijn werk. Ja. Aparte baan heel. Ik heb een hele aparte baan. Ik heb een hele mooie baan. Ik heb van mijn hobby mijn werk maken. Dat het wel 3 jaar. Om te zeggen, nu neem ik de beslissing van, nu kan ik als kunstenaar daar mijn breed mee verdienen. Maar hoe werkt het dan? Je show een BM en dan denk je dat kan ik maatje. Het is meestal de opdracht die dus zegt van, nou, dat moet ik ongeveer creëren. En dan zie ik de BM van, nou, daar zit dat in. Dan kun je nou wel normaal naar een BM zien. Net altijd. Nee, en dat ergens bij hem lezen. En daar heb ik net alleen nog les van, maar mijn vrouw ik, want dan is, en de jeugd van nu is ik. Want hij dat is een hele mooie BM. Hè, dan ken je ook van alles van meidje. Maar dat is het hele gezin leeft mooi. Het hele gezin leeft mij. Ik help hem inderdaad met van alles aan werkzaamheden. Dus ja. En ik ben een hele grote fan, want ik vind het nog steeds heel prachtig om te zien. Aha. Dus de vrouw van en de grootste fan. Ja, zeker Dat weten. kan ze het wel nemen, ja. Jongen. Ja. Nou, het maar luxe. Ja, nee, het treft al hier. We vinden het helemaal gek van al die herrie de hele tijd. Nee, daar wen je aan en ik hoor het niet eens meer. Nee. Nee, eigenlijk niet. En zelfs de hond is eraan gewend, want die gaat ook altijd mee. En die is ook helemaal aan het... Ja, als die de kettingzaag hoort, dan is hij al aan het zoeken van... Waar is de baas? Maar nee, het valt mij niet meer op. Hoe leer je suks? Ja, ik weet niet dat je het leren kennen. Op een gegeven moment pak je te zagen. En dan ben je nieuwsgierig en hij was op internet jongen en hij van, hé, dat vind ik leuk. En als het dan slaagt, ja, dan wordt het tweede beeld, derde beeld, vierde beeld. En een boek lezen kan ik net. Want dan ben ik boven maar weer vergeten nog onder ben. Dan, dat bloedt net heen. Maar als ik een diersjongen heb, dan weet ik direct, dat is hem. En die sla ik op. En dromende wij, met geweld en kabal, proberen we het zo goed mogelijk uit te drukken. Ja.